al het genodigde materiaal heeft plichtmatig plaatsgenomen. Alles wat is, moet zijn wat het is, ofschoon het niet had moeten zijn, omdat je weet dat het ook anders had kunnen zijn. Al het genodigde materiaal heeft dus plichtmatig plaatsgenomen en vreet zich naar verwachting tot bovenaan vol. Materiaal heeft dus plichtmatig plaatsgenomen en vreet zich naar verwachting tot bovenaan vol. Mevrouw Wurm, verdeelt u daad, aan alles is gedacht. Gelooft u mij? Want aan uzelf, zoals u nu eenmaal bent, hoeft u geen enkel geloof meer te schenken. Ik feliciteer mijzelf met mijn verjaardag en verbied u uitdrukkelijk hetzelfde te doen als ik. Vast en zeker heeft u altijd al de grof voor uw behuizing in een ogenschouw naar binnen willen nemen. Alsjeblieft! Vandaag bevindt u zich in de gelegenheid de mogelijkheid de baat te nemen. Aber es ist aan alles gedacht, glauben Sie mir. Alles heeft zijn vrijgelaten gronden en zijn gelopen afgronden. Ik gratuleer niet zum Geburtstag, Frau Grollfeuer. Ja, gefeliciteerd! Zegt u! Ik meen wat ik uitspreek. Jullie mensen zijn voor mij nooit mensen geweest, maar van meet af aangevulde levenwisten. Was dann berannt, da weiß ich einen ganz besonderen Fleischhauer, den Wattelakali. Der hat die beste Gewürzmischung und die ist nämlich ganz geheim. Und was der preiswert ist, der Wattela, aber der ist einer, der einen gleich riesigen Wert legt auf eine gute Leberwurstqualität und auf eine selige Kundschaft. Dann ist in Slotte alles altijd goed. Daar is het te laat voor. Talloze levenswensen en leverworsten te laat. Meneer Kovacs. Laten we het juister zeggen. Jullie waren allemaal alleen maar mensen. Und ich bin nie mal ein Mensch gewesen. Ik versteh sie einfach nicht, die Aue. Natuurlijk niet, Kovacs. Hahaha, anders zou je ter plekke moeten sterven. Aber jetzt sind wir eingeladen in mijn Kuchen bei der Frau Grollfeuer. Das Leben kann insgesamt ja auf Hochwert schreiten. Zum bräseligen Rott. Is het leven momentan wirklich nicht wahr, Herr Kovacic? Hey, nicht! Du wirst verwesen müssen, bevor dich ein Tod niederlegt. Dir bleibt wenigstens nichts übrig, du Krüppelhund. Ich muss meine Weiber fertig ernähren und fertig bearbeiten, bis alles Seitentiefe aufgefunden hat. Ich muss mein Lebenslang vorhauen. U hebt altijd een onkruid mogen zijn tegen onverschillig welke stoeprand. En u hebt lichtvoet op uw onkruidverdelgingsmiddel, namelijk uw Kovacs, kunnen vinden. Kovacic, Kovacic. Maar de ware idiotie, en ik beklemtoon ware, en ik beklemtoon idiotie, is in de zogenaamde intelligentie weggehuisvest, weet u? Daarom neemt aan deze huidige taak alles een daadwerkliches Ende in aanspraak. Maak op de dag van vandaag alles aanspraak op een daadwerkelijk einde. Ik wil naar Hause, naar het niets, daar waar die slechte beelden blind zijn voor een eigen hässlichkeit. Maar nu hou jij je pijnlijke mond in jouw eentje met Herman. Ziet u? Men ziet het al. Alles is namelijk gelukkig naar de bliksem, alleen het dode sputtert levenslang tegen. Weet u, ik ben veroordeeld. Ik ben voor mijn werding gestorven. Ik heb werkelijk niemand. Ik heb alleen maar uw dodelijke levensgeluiden die ik altijd afgrijzelijk heb gevonden en die ik nu moet haten bij mijn daadwerkelijke eind. Maar u bent toch ook maar een senior zoals ik? Ook al bent u rijk en op een of andere manier beschaafd. Aber sie trinken doch. Aber sie trinken doch. Aber sie trinken doch. Aber sie trinken doch. Aber sie trinken doch.
Aber sie trinken doch. Aber sie trinken doch, wenn sie rauchen. U bent oud geworden. Ik drink nicht, ik rauche freilich nicht. En ik ben ook oud geworden. Je wordt nu eenmaal een oud mens, als je lang in leven blijft. God, dat onnozele huisdier. Laat elk noodgeval op zijn navel oplichten als een mens ten val komt. Maar mevrouw Kruiselier, God is toch zeker geen varken of een hond? God is zelfs verstandelijk een halsdier, vrouw. En u bent de toebehorende hondenvoer in de speciale aanbieding. Wij zijn allemaal gelijk. Ik ben een arme, veelgeplaagde vrouw, mevrouw Kreuvoyer, maar van nature geen smerige zucht. En God is altijd vlijtig en vriendelijk. Maar u drinkt nu eenmaal te veel boze alcohol. Al dat ze dat niet verstaan kunnen, mevrouw Kreuvoyer. Weet u, mevrouw Spoelworm? Het is natuurlijk belachelijk dat ik u zo noem, maar ik had er gewoon zin in om u een felle kind een plezier te doen. Men zou u moeten vertelgen zonder u daadwerkelijk te willen vernietigen. Een ondermens zoals u roeit men domweg uit totdat hij nooit meer waargenomen kan worden. Wij willen ons amuseren! U zegt het! Kovacs? Kovacic! Houdt u zich in! Kovacs? Kovacic! Kovacic, die alte schachtel! Mächtiger is Kovacic! Maar dat is toch goed? Als je mij die hele bloederige geboorte rotzooi en lacht kan hebben! Kovacic, met zijn blöde schatzenmaul, du unterentwickeltes Weibsbild! Bravo, Herr Kovacic! Een einmalige bedanking muss ich Ihnen überreichen! Nu durf je wel, du alter Arschficker! Rudi! Rudi, dat is de falsche vrouwelijke moord! Grijpt u toe, Kovacs! Wil ik u een keukenmes geven? Kovacic! Kovacic! Nog nie had hij afgefikt. Immer had hij richtig. Ik meine, vast en zeker was hij altijd netjes bij het geslachtsverkeer. U bewijst intussen nog altijd mijn uitnodigingsidee. Meine Damen und Herren. Heeft u het gehoord? Damen und Herren. Vandaag op mijn verjaardag. Mevrouw Woer? Hebt u nog geen pijn in uw belachelijke lijfelijkheid? Ik heb altijd pijnlijke zorgen over mijn Herman. Dan vallen buitenbijten niet zo op. Waarom? Ik ben eigenlijk grauwenhaft slecht geworden. Zo misselijk was de boog helemaal nog nooit. Of schoon hij vielleicht zwanger is, de boog. Ja, mijn goede levensgevoel is ook een bevreemde reis gegaan. Maar...
geht der ganze Körper aus dem Körper hinaus. Das ist der Alkohol, Kovac. Ich muss nur noch den letzten Mal hätte drücken und vergessen. Mein lieber Verräter, Kovac. Ihr habt alles mit der Erdboden ungelebt gemacht. Gott wird Ihnen ein Jetzt sind sie bei ihm, Frau Moor. Alle Minderwaardigen ontmoeten elkaar toch altijd zonder afspraak? Nu kunnen alle aanwezigen, afwezigen, die niet het uitleven door Gods minuscule zaaddonor laten troosten. Nu is alles zo geworden zoals het moest worden, omdat ik het wilde. Alles is rustig en afgelopen. En voordat de vleesgebergtes hun geslachtsgeur in een lijkgeur zal veranderen, zal ik het zwarte kruis op het hoogtepunt van de stilte bereiken. Ik zal mezelf eindelijk verdwijnen. Alles wat is, moet zijn wat het is. Ofschoon het niet had moeten zijn. Omdat je weet dat het anders had kunnen zijn. Er bestaat geen mens. En als er een bestaat, dan is hij zoals ik. Verborgen en gehaat. Je begrijpt toch wel waarom je elkaar zo graag afslacht. Het is een reken genoeg. Het doet denken aan lijf eigen weerstanden. Je hoeft maar naar één mens te glimlachen en naartoe geglimlacht te kreupelen bevredigt zich thuis met een beeld van jouw uiterlijke verschijning. Visionen, utopieën, niets als voorvorm van alcoholisme. Of nog erger, van religie. De verstandige mens begint verstandig te drinken. Als je drinkt, zou je je op zijn minst een buitenschoonheid moeten kunnen fantaseren. Het is niet gelukt. Je drinkt je naar binnen in een begrijpen. Mijn leven was te vergeefs. Mijn leven is zinloos. Woo!